lang hier naartoe gewerkt. Bijna 4 jaar geleden dat ik eigenlijk begonnen ben aan de opleiding. Dan is het super. Het is me gewoon gelukt om die kist te gaan vliegen. Maar dit is wel echt de start van iets wat wel mijn hele leven nog gaat bepalen. Ja. Ik ga 14 maanden naar Amerika toe. Voor mijn opleiding. Ik ga nu voor een jaartje weg, dus ik zal ook voor een jaar alles mee moeten nemen. Ik denk dat de lat gewoon op een best wel goed niveau daar ligt, als ik de verhalen mag geloven. En dat natuurlijk wel gewoon doorwerken is. Maar ik denk wel dat ik moet gaan proberen mezelf de lat zo hoog mogelijk te leggen. Om zo goed mogelijk voorbereid dadelijk in Amerika aan te komen. Dus ik denk dat het ons wel goed afgaat. Tuurlijk is het lang werken en hard werken. Maar ook wel veel ontspannen. Ik hoor hele leuke verhalen over hoe het daar gaat zijn. Qua dingen bezoeken, of misschien een keer een leuk feestje meepakken. Of met z'n allen een keer barbecuen. Dus flink werken, maar ook flink ontspannen. Maar 14 maanden, ja, we gaan allemaal... Ja, als eerste ga ik gewoon leren vliegen op een basishelikopter daar. De Lakota. Ja. En daar leer je eigenlijk gewoon de basics van het helikoptervliegen. Maar uiteindelijk ga ik dan voor Apache. En dat krijg je daarna. Dus dan ben je tot en met oktober zal het ongeveer zijn, ben je op de Lakota aan het vliegen. En dan ga je gewoon weer beginnen met theorie, dan weer praktijk. En dan vervolgens schrijf je eigenlijk gewoon door naar Apache en doe je hetzelfde verhaal over. En dan ben je door de week voornamelijk bezig met studeren. Maar als je door de week hard genoeg studeert, dan heb je in het weekend vrij natuurlijk. Ja. Ja, wat is het op één zo'n straat of niet? Ja, dus in Alabama, dus daar is dan de opleiding. Het is een beetje wat zuidelijker staat. Het is ook super warm nu. Ik kan als het kijken hoe warm het is. Echt, in de zomer wordt het echt rond de 30, 40 graden. Wow. Echt super warm. Ja. Maar dan, we hebben daar een soort van een straat. Met allemaal van die huisjes, een beetje van die bungalow-achtige huisjes. En daar komen we dan allemaal te wonen. Is dat een beetje wat je altijd ziet in films, zeg maar? Ja, het is een typisch Amerikaans huisje. Ja, het was eigenlijk een beetje een afscheid. We hadden in Eindhoven met vriendinnetjes. De laatste keer dat we elkaar zagen voordat ik op pad ga. Vooral als je dan afgelopen tijd best wel veel met elkaar leuke dingen hebt gedaan. Een goede band met elkaar hebt. Dat je dan voor een jaartje afscheid moet nemen. Dat is wel even wennen. Maar ik heb wel met ze besproken dat ze misschien even langskomen. Die mogelijkheid is er waarschijnlijk. Het voelt een beetje gek, want je doet net dat je echt afscheid gaat nemen. Dat je ze nooit meer terug gaat zien, maar ik ben maar een jaartje weg. Ja, mijn ouders ook. Ja. Die hebben misschien nog een mogelijkheid om wat vaker langs te komen. Maar ja, die hebben natuurlijk ook hun werk en alle verplichtingen die erbij horen. Dus dat is wel ook even wennen. Want die hebben we nog nooit een jaar niet gezien. Dus vooral voor hun is het ook wel echt even wennen. Ja, het is eigenlijk een dubbel gevoel. Ja. Van de ene kant blij voor haar dat ze de opleiding mag doen. Dat heeft ook te maken met mijn achtergrond. Mijn vader was dan ook bij de luchtmacht. Maar dat ze met nou dus ook die kant uitgaat van mijn vader, daar ben ik heel trots op. Ja. Als Jean-Major noemen ze vaak inderdaad de vader van het peloton van de leerlingen inderdaad, ja, klopt ja. Ik ben verantwoordelijk voor alles wat niet per direct met vliegen te maken heeft. Dus de ondersteuning met voertuigen, het ophalen van de leerlingen, verzorgen van de huisvesting, financiële gedeelte. Nou, ik zorg altijd dat de huisjes klaar zijn, dat ze schoongemaakt zijn, dat er wat boodschappen zijn die ze de volgende ochtend hebben, zodat ze in ieder geval wat te eten hebben. Ik ben degene waar ze naartoe komen als het niet goed gaat, maar ik ben ook degene naartoe komen als ze vragen hebben, als ze dingen niet snappen, als ze dingen willen weten.
Dus het is een flinke ervaring voor iedereen. En wat dat betreft zorgen wij dat we er altijd zijn op het moment dat ze op het vliegveld aankomen. En vanaf daar ondersteunen we ze de eerste 2 weken sowieso. Zonder dat wij het wisten, had hij zeg maar, bij Defensie gesolliciteerd. Gewoon als try-out. En toen hij dat dus zei van, pap, ik ben al door de eerste rondes heen. Toen dachten we wel even van, wow, wat ga jij doen? Weet je wel waar je aan begint? En dat soort vragen hadden we wel. Maar we kwamen er eigenlijk al heel snel achter dat hij er best goed over nagedacht had. Van ja, als ik bij Defensie ga, dan, bij de luchtmacht, dan staat me dit te wachten. En ik wil graag dat gaan doen en dat lijkt me echt gek. En ja, voor hem vinden we het echt fantastisch dat hij daar naartoe gaat. Het is mooi dat ze helikopter gaan vliegen, maar het is natuurlijk ook een gevechtshelikopter. En daar staat hij toch ook wel een beetje bij stil. Gewoon in de huidige tijd, met de oorlog en dergelijke. Maar dat ik dan ging vliegen en dan ook nog een Apache ging vliegen, dat was wel even van, oh, dat is wel heel wat anders. Dan ga je straks ook op uitzendingen waarschijnlijk en allemaal dat soort vragen. Dat was wel even schakelen. Ja, ik heb daar langer aan moeten wennen dan Johan, absoluut. Ja. Zo van, dat vliegen vind ik niet spannend, maar het feit, ja, je komt straks misschien ook in oorlogsgebied en wat doet dat met je? Hè? Dat is natuurlijk niet zomaar iets en realiseer je dat ook. Dus dat vond ik wel heel spannend, maar het enthousiasme waar die in Woensdrecht mee rondliep, dacht ik, het is goed, je hebt een goede keuze gemaakt, jongen. En ga vooral doen wat jij leuk vindt. Ja. Ik vind het ook mooi om te zien hoe ze hier binnenkomen. Eigenlijk heel bleu. En toch echt wel weer inderdaad als vlieger naar buiten. Dat gewoon het proces wat ertussen loopt en dat wij daarin kunnen ondersteunen. Dat je ziet dat ze dingetjes voor jou meenemen, dat vind ik altijd mooi. Alles is geheel in principe deze huisjes zijn schoongemaakt. Alles is vervangen wat vervangen zou moeten worden. We hebben 2 slaapkamers, 2 bedden, 2 badkamers. En ik heb 4 boodschappen daar. Maar je merkt wel dat ze in het begin wel wat moeite hebben van, oh, ik moet even schakelen. We zijn inderdaad niet meer in Nederland, we zitten nu echt in Amerika. Dus vul deze papieren in. En vervolgens kom je hier in je straat aan, zie je het huisnummer en dan denk je wel van, ja, dit is echt mijn plek hier. Dan spreek je met het personeel dat hier al zit van het detachement. Dan nog steeds is het echt wennen. En vervolgens zaten we wat te eten en toen kikte het in en toen kreeg die glimlach niet meer van mijn gezicht. Dus dat was wel, ja. We komen hier dus op de Dun Drive, waar dus alle Nederlanders wonen en de Nooren en Denen en Duitsers. Alleen ik nog even niet. Dat was wel even, ja, toch een beetje een gek idee op zich. Want je ziet dan straks wel het huisje waar je dan in komt te wonen. Maar omdat we met zoveel vliegers in opleiding zijn, waren er even geen huisjes voor mij. Dus ik mocht in het hotel hier op de basis verblijven. De eerste weken zijn heel rustig, dus je doet iedere dag eigenlijk echt wel één ding. Hier duren dingen wel wat langer, zeg maar. Dus ja, in Nederland zouden we zeggen dat heb je binnen een halve dag geregeld als je alles op elkaar aansluit. Maar hier pak je er 2 weken voor en dat is wel heel lekker. Want dan kan ik gewoon even settelen, een beetje wennen aan ook het klimaat zeker. Want het is echt wel heel warm en best wel benauwd. Bijvoorbeeld de eerste dag, eigenlijk nadat je bent aangekomen, dan ga je je pasje halen waarmee je de baas op kan. Maar ook bijvoorbeeld hier naar de winkels toe kan. Alright, you're good. En vervolgens moet je vooral administratieve zaken regelen nog. Dus je moet naar de International Military Student Office om je daar eigenlijk in te checken helemaal.
Dus daar door de administratieve romslomp heen. Make sure the front side is the big side right here, okay? So, this is size 7, okay? Try it on, okay? Nee, ik heb niet zwaar op dit moment. Nee, dat gisteravond even, toen ik in bed lag en ik even mezelf even de dag daar doorlopen. Toen dacht ik wel van, oh, ja, nu is het dan echt zover dat ik echt mag gaan beginnen. En zo lang naar uitgekeken en op voorbereid. En dan toch zonder de mensen die zo dicht bij je staan. En toen even een traantje en toen dacht ik, het is goed zo. Ja. Dus nu is het prima. Ja. Ja, dan hebben we een briefing gehad en dan gaan we met de bus naar de kist toe. Echt geen idee. Ik heb echt het idee dat ik zo onvoorbereid die vlucht in ga. Onbewust ben je best wel gespannen. Nou ja, we zitten hier 4 weken, maar daarvan effectief 2 weken gestudeerd. En dan word je gewoon de helikopter ingegooid. Ja, succes.